Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Lof zij u Christus. Toen Elisabeth 6 maanden zwanger was, werd de engel Gabriel van Gods wegen gezonden naar een stad in Galilea, Nazareth, tot een maagd die verloofd was met een man die Jozef heette, uit het huis van David. De naam van de maagd was Maria. Hij trad bij haar binnen en sprak: Verheug u, de Heer is met u. Zij schrok van dat woord en vroeg zich af wat die groet toch wel kon betekenen. Maar de engel zei tot haar: Vrees niet, Maria, want ge hebt genade gevonden bij God. Zie, ge zult zwanger worden en een zoon ter wereld brengen. En ge moet hem de naam Jezus geven. Hij zal groot zijn en zoon van de Allerhoogste genoemd worden. God de Heer zal hem de troon van zijn vader David schenken en hij zal in eeuwigheid koning zijn over het huis van Jacob. En aan zijn koningschap zal nooit een einde komen. Maria echter sprak tot de engel: Hoe zal dit geschieden, daar ik geen man beken? Hierop gaf de engel haar ten antwoord: De Heilige Geest zal over u komen en de kracht van de Allerhoogste zal u overschaduwen. Daarom ook zal wat ter wereld wordt gebracht heilig genoemd worden, zoon van God. Weet dat zelfs Elisabeth, uw bloedverwante, in haar ouderdom een zoon heeft ontvangen. En ofschoon ze onvruchtbaar heette, is zij nu in haar 6e maand. Want voor God is niets onmogelijk. Nu zei Maria: Zie de dienstmaagd des Heren, mij geschieden naar uw woord. En de engel ging van haar heen. Zusters en broeders, dit is een van de meest ontroerendste verhalen die je kent uit de Bijbel. En dan in het evangelie van Lucas. En we zitten in het kerk in het B-jaar, is het Lucasjaar. Met die magistrale verhalen rondom Kerstmis, Advent, van Elisabeth, Maria. De lofzang van Maria komt uit het evangelie van Lucas. De lofzang van de man van Elisabeth, Zacharias, de Benedictus, komt uit Lucas vandaan. Simeon en Hanna, ook dat verhaal komt uit het Lucas-evangelie vandaan. Over die kindsheid van Jezus en de aankondiging. Hier, je proeft het, je voelt het. Hier gaat iets heel bijzonders gebeuren. Maar dan is het magistraal beschreven door Lucas. Het begint met het beroemde verhaal, de annunciatie. De engel komt binnen bij Maria. Tot de jonge vrouw, de maagd, de verloofde van Jozef. En het eerste wat hij zegt is: verheug u, de Heer is met u. Wees blij, verheugt u. Maar wat is het antwoord van de reactie van Maria? Zij schrikt. Zij schrikt van dat woord en denkt: wat overkomt mij nu, op zijn Limburgs gezag. Hè? Wat gebeurt me hier? En dan in die schrik. In sommige annunciaties is die schrik heel prachtig geschilderd door de schilders. Je hebt zelfs verschillende stadia, hebben ze onderkend. Van schrik, verrassing, aanhoren, tot en met de totale overgave. Maar goed, we zitten hier bij, de engel ziet het en reageert meteen en vertelt een geweldig verhaal aan Maria. Wat er allemaal niet, waar zij niet de moeder van zal worden. Van een koningszoon die voor eeuwig koning zal zijn. En dan is het simpele woord van Maria: hoe kan dit geschieden, daar ik geen man beken? En dat geschiedenis, prachtig. Hoe kan dit geschiedenis maken? Hè? Geschieden, want hier proef je, we staan hier, hier gaat geschiedenis geschreven worden. Maar hoe kan dat geschieden, daar ik geen man beken? Maria in alle nuchterheid, een vrouw zou ik zeggen, met 2 voeten op de grond. En ze laat zich niet zomaar meenemen met mooie verhalen. Mooie verhalen, mooie woorden zijn er genoeg. Maar wat heb je eraan? Wat is de kracht daarvan? En dan is het de engel die antwoord geeft. En die spreekt van een kracht van de Allerhoogste, van de Heilige Geest die haar zal overschaduwen. En dan zegt hij: weet dat Elisabeth
uw bloedverwant in haar ouderdom een zoon heeft ontvangen, ofschoon ze onvruchtbaar heette. Ze is in de 6e maand en weet, voor God is niets onmogelijk. En dan geeft Maria zich over. Dan geeft ze zich bijna letterlijk gewonnen. Want ze weet het uit de geschiedenis van haar volk. Zij staat natuurlijk in die geschiedenis van haar eigen volk. Zij deelt in die belofte ooit aan Abraham gegeven. Van een talrijk volk, een groot volk zal er komen. Een volk dat de slavernij heeft moeten doorstaan. Bevrijd is uit het slavenhuis. Bevrijd is uit de tirannie van Babylon. Het volk wat zucht nu en kreunt onder Romeinse overheersing. Maar eenmaal, zij deelt als gelovige Joodse vrouw in die verwachting. En ze weet, voor God is niets onmogelijk. En opeens denkt ze, God schrijft zijn geschiedenis door heel gewone, eenvoudige mensen. En dan geeft ze zich over. En dan zegt ze, mij geschieden naar uw woord. Uw woord mag in mij geschiedenis worden. En dat woord zal geschiedenis gaan worden. We zitten nu op 24 december, op de ochtend van de kerstavond. Het gebeurt deze keer, dit jaar, sneller dan ooit, dat dat woord geschiedenis gaat maken en Maria het kind zal baren in de kribbe van Bethlehem. Dat we vanavond gaan vieren. God die met ons geschiedenis schrijft. Dankzij Maria. Amen.